Oosterse Giovanni, we zitten hier in de smaakfabriek in Borgloon. We zijn een bistro, gekend voor zijn streekproducten. Wij werken natuurlijk veel met stroop en appels. De rode draad een beetje doorheen mijn carrière is toch wel het gebruik van de streekproducten. We zijn ermee gestart in Voulez-vous en in het smaaksalon gebruiken we dat. Ook hier in Borgloon werken we vanzelfsprekend met stroop, favoriete streekproduct. En in Hasselt moet ik zeggen, streekproduct Genever en speculaas, dat staat toch op 1 en 2. Mijn favoriete plekje in Hasselt waar ik echt tot rust kom, moet ik toch wel zeggen, is de Japanse tuin. Ja, de Japanse tuin is gewoon een en al rust. Hè. Je komt daar binnen, je hebt nu in het voorjaar heb je de mooie bloesems. Je hebt daar die vissen die daar in het water zitten te spelen. Altijd als ik daar naartoe ga met mijn kinderen, moeten we altijd zo even naar die vissen gaan kijken. Ja, het is gewoon de uitstraling. Echt zo, als ik daar binnenkom, dat geeft gewoon rust. Hasselt is eigenlijk een beetje mijn thuis. Hè. Ik ben niet geboren in Hasselt, maar ik woon eigenlijk al van mijn 16 in Hasselt. Ik heb daar een belangrijk deel van mijn jeugd doorgebracht. En met Voulez-vous zijn we daar natuurlijk onze eerste zaak gestart. Dus Hasselt is voor mij ja, mijn thuis. Ja, ik kan alleen maar jaloers zijn dat jullie nu de fiets opspringen of al gefietst hebben. Want ik haal altijd mijn inspiratie als ik ga wandelen of ga fietsen. Gewoon van de producten die ik tegenkom. Dus alle streekproducten die jullie gaan zien, aardbeien, appelen, stroop, noem maar op, alles wat je tegenkomt. Laat u inspireren en ja, maak daar straks een minuutje mee en ik zou zeggen smakelijk.